Maar 3 jaar weg geweest en nu ben je weer terug. Welkom terug. Ja, dankjewel. Hoe voelt het om terug te zijn? Ja, eigenlijk meteen heel goed. Heel warm welkom gehad. Je ziet meteen bekende gezichten. Dus dat is altijd fijn, want je hebt hier ook een hele mooie tijd gehad. Helaas is hij wat kort, maar ja, goed, ik denk dat ik me in die periode ook daarna gewoon goed ontwikkeld heb. En ja, het is gewoon een fijn gevoel, warm gevoel. En daar hou ik van, dat je voor mijn familieclub komt om stappen te gaan zetten samen met de club. Mooie woorden, wat leidde tot jouw terugkeer? Ja, onder andere ook hoe de club de afgelopen jaren gegroeid is. Ik denk toen ik hier zat was het een beetje, ja, op zijn zacht gezegd, amateuristisch. Maar ja, goed, dat hoort erbij. Je moet ook met je financiële dingen uitkomen en dat was toen wat minder. En ik denk nu samen met de organisatie wat in het goede is, de faciliteiten wat 10 keer beter zijn. Ja, en uiteindelijk denk ik dat de doorslag gegeven is de trainer. Ja, goed, ik ben hier een paar keer op gesprek geweest en ik heb een aantal keren contact gehad met de trainer. En gewoon de visie en de speelwijze wat de trainer voor ogen heeft, dat lag mij heel erg. Dus ja, dat heeft uiteindelijk wel de doorslag gegeven. De stappen die nu gemaakt zijn als club, als toppos zijnde, en de trainer heeft het verhaal compleet gemaakt. Ja, eigenlijk zo kun je het samenvatten. Ja, de trainer heeft uiteindelijk de doorslag gegeven. Op het vlak van, uiteindelijk gaat het wat hier op het veld gebeurt en mogen de faciliteiten zo goed zijn als maar wat. Maar uiteindelijk is het ook van wat voor een trainer staat er voor de groep, wat ziet hij voor ogen en ja, dat gaf uiteindelijk wel de doorslag. Ja. Als we even kijken naar 4 à 3 jaar geleden, het was je aardig op schot hier zo, kunnen we dat dit seizoen weer verwachten? Ja, ik hoop het wel. Ik zit goed in mijn vel. We hebben nu een aantal weken tijd om topfit te worden. Dat is ook het doel samen met de coach en met de ploeg. En ik denk dat het belangrijkste is dat we gewoon als één team gaan strijden. Gewoon fit worden als één team, één familie, het veld opstappen en ook van het veld afstappen. En ik denk als dat gebeurt, dan kunnen we wat moois gaan meemaken. Je weet al hoe het is om te scoren in Shuffle Toppos, maar sinds dat je weg bent heb je ook een aantal keer tegen Toppos gescoord. Ben je weer blij dat je dit in dit shirt kan gaan vlammen? Nee, zeker weten. Uiteindelijk heb ik hier een hele mooie tijd gehad, heel veel doelpunten kunnen maken. Ik denk ook een boost in mijn carrière geweest. Nu ben ik weer hier en hoop ik die doelpunten wederom weer te kunnen maken. Je zei al, ik wil als een familie het veld opstappen en eraf stappen. Je bent een echte teamspeler, hè, die gewoon voorop gaat in gezelligheid in de groep. Nee, zeker. Ik denk dat dat de basis is van een resultaat. Ik denk als je als team buiten het veld goed met elkaar kunt klikken, het gezellig kunt hebben, maar ook ja, als een soort vriendengroep kunt functioneren, dan kun je ook bijvoorbeeld in mindere tijden elkaar wat mindere dingen zeggen, maar dan accepteer je het sneller van elkaar. En ik denk als dat gebeurt, dan gaan we op het veld ook presteren. Dus ja, ik ben wel iemand die wat daarop doelt en ik hoop dat ik dat ook in het team kan creëren. Ja. Welkom terug en veel succes, Mart.